Een bijna stunt van Hoek tegen Heerenveen. Waarom de explosie van de sluis in Terneuzen zo extreem was. En het wapen van de moord op Reinier is waarschijnlijk gevonden. Dat gebeurde allemaal in Zeeland deze week. Verpleeghuisorganisaties zetten de thermostaat lager. Ze moeten wel, zeggen ze, want de hoge gasprijzen zorgen voor ongekend hoge kosten. Zorgorganisatie SVRZ zet de temperatuur in alle woonkamers dan ook 2 graden omlaag. 2 graden lager staat de verwarming nu. De thermostaat is van 23 graden op 21 graden gezet. De radiatoren op standje 2. De bewoners van verpleeghuis Het Gasthuis in Middelburg hebben er wel begrip voor. Want het is een behoorlijke inrichting hier. Dus dat zal ook wel nodig zijn. Ik bedoel, anders dan heb je zoveel onkosten extra. En dat is dan niet nodig. Hè? Nou, vind ik ook helemaal niet erg. Want dan heb je toch een pleet over je benen en zo. En je moet toch Nederland een beetje leefbaar maken. Hè? Dat helpt misschien. Hè? Mensen die niet meer mobiel zijn, niet kunnen bewegen. Ik ga niet koud krijgen. Nou, dat verwachten wij niet, omdat we met extra warme dekens op de kamers kunnen werken. En met een extra kleed of deken en extra warme kleding en misschien ook wat thermokussens en dat soort zaken. Daar zijn we wel mee bezig om dat ook goed af te stemmen met de zorgmedewerkers. Een extra trui aantrekken of een dekentje over de benen dus. Als het bij 21 graden toch wat te frisjes wordt. Onze mensen hier, die zitten natuurlijk heel veel. En dan hebben ze natuurlijk kouder ook. Hè? Je bent niet zo in beweging. Hè? Dat is natuurlijk wel jammer eigenlijk. Hè? Heeft u het zelf snel koud? Ja, dat wel. Maar ik hou me met mijn kleding rekening. Dus wat dat betreft, dat gaat goed. Ja, ze moeten natuurlijk geen kou gaan lijden. We verlagen de temperatuur daar waar het kan met 2 graden. En we zorgen wel dat het comfortabel blijft. Het gaat wel om onze cliënten. Die moeten het wel comfortabel houden. De gasprijs is 3 keer zo hoog en de gasrekening onbetaalbaar. Met de huidige prijzen kan dat voor SVRZ in de miljoenen lopen. De thermostaat 2 graden lager zetten bespaart veel. Daarmee kunnen we op het totale gasverbruik zo'n 10% besparen als we dat de hele winter doen. 10% op de energiekosten, dus dat is echt ook weer heel serieus geld. 2 graden lager bespaart de SVRZ meer dan €200.000. Welk knopje wordt dan gedraaid om de thermostaat lager te zetten? Dat gaat dus ook via de software die achter deze techniek zit. SVRZ heeft de afgelopen jaren al veel besparingen gerealiseerd door de aanschaf van warmtepompen en hybride ketels. Ondanks dat zien ze zich toch genoodzaakt om nu ook de thermostaat lager te zetten. Ze gaan nu volle kracht door met verduurzamen. Dat is een hele grote klus en het vergt de nodige investeringen. Maar dat is hard nodig gezien de actualiteit met enorm stijgende energieprijzen. Wilt u nog koffie? Het is niet duidelijk hoe hoog de verwarming staat bij andere zorgorganisaties. Het ligt gevoelig. Wel geeft iedereen aan zich grote zorgen te maken over de stijgende prijzen. Nu zit ik lekker warm. Na een groot treinongeluk in Bergen-op-Zoom maandag is een deel van het treinverkeer in Zeeland gestremd geweest voor de rest van de week. Een trein reed daar een lege bus doormidden nadat hij op het spoor stil was komen te staan. De Connectionbus had op dat moment geen dienst, er zaten geen passagiers in. De buschauffeur kon op tijd de bus verlaten. Ook in de trein raakte niemand gewond. Het is nog niet duidelijk waardoor de bus op de spoorwegovergang stilviel. Bij de sloop van de Middensluis in Terneuzen zijn te veel explosieven gebruikt. Dat blijkt uit het onderzoek dat is uitgevoerd naar de uit de hand gelopen ontploffing in maart. Die plof zou eigenlijk geluidloos verlopen, maar dat was niet het geval met 200 schademeldingen als gevolg. De westelijke kadewand van de Middensluis werd op 23 maart met explosieven opgeblazen. Wat een klein plofje zou moeten zijn, werd een harde knal. De Vlaams-Nederlandse Scheldecommissie Terneuzen komt nu met een rapport over wat er is misgegaan. In de voorbereiding is bijvoorbeeld gerekend met een bepaalde formule die eigenlijk helemaal niet van toepassing is op het werk hier in Terneuzen. En dat houdt niet voldoende rekening met de ondergrond hier in Terneuzen. En als je kijkt naar de veiligheid, er is bijvoorbeeld een afdekmateriaal gebruikt over die wand, die niet krachtig genoeg was om uitstoot van materiaal tegen te houden.
De kadewand is zo goed als afgebroken, maar er ligt er nog één. En die moet straks ook worden ontploft voordat die kan worden afgebroken. Maar met de plof van afgelopen maart in het achterhoofd wordt dit straks heel anders aangepakt. Een nieuw plan is in de maak. Maar opmerkelijk, er wordt wel weer gebruik gemaakt van explosieven. De alternatieven kosten heel veel tijd en maken heel veel herrie. Het levert heel veel overlast en dat is geen goed alternatief. Maar dit heeft de vorige keer ook overlast gebracht. Dit heeft overlast en dat is wat we betreuren. En dat hebben we altijd vanaf het begin gezegd. Daar nemen we verantwoordelijkheid voor. Maar dat betekent wel dat we ervan geleerd hebben en dat we niet nog een keer op deze manier gaan doen. Wanneer de tweede ontploffing precies plaatsvindt, is nog niet bekend. Het mes dat vorig weekend werd gevonden in een vijver in de wijk Douwendalen in Middelburg is vermoedelijk gebruikt bij de dodelijke steekpartij, waarbij vorige maand de 20-jarige René Lavijst om het leven kwam. Het mes is niet toevallig gevonden, maar na een gerichte zoekactie van de politie. De steekpartij vond plaats tijdens het Kick-Off Festival op het Bellamy Park in Vlissingen. Een uur na de steekpartij werd een 17-jarige Middelburger als verdachte aangehouden. Hij zit sindsdien vast. Doordat veel leraren ziek thuis zitten door de griep en corona, moeten op verschillende basisscholen hele klassen noodgedwongen thuis blijven. Door het personeelstekort zijn er niet voldoende vervangers beschikbaar om de lessen over te nemen. Scholen zoeken creatieve oplossingen om de problemen op te lossen. Zo wordt er gekeken naar muziek- en gymdocenten, maar ook ouders met een PABO-diploma zijn gevraagd bij te springen. Als uiterste redmiddel wordt ook gekeken naar een 4-daagse schoolweek. Om het personeelstekort in de horeca op te lossen, kijken Zeeuwse ondernemers nu naar Oostenrijk. De sector denkt goede zaken te kunnen doen met het wintersportland, omdat het hoogseizoen daar bijna naadloos aansluit op het drukke seizoen hier, waardoor personeel makkelijker uitgewisseld kan worden. Een vertegenwoordiging van de Zeeuwse horeca gaat begin november naar Oostenrijk om zich te presenteren op een banenmarkt en eventueel afspraken te maken over uitwisseling van horecastudenten met scholen. Dinsdagavond was de wedstrijd van het jaar voor Hoek, met ook bijna een gedroomde uitkomst. Want lange tijd leek het erop dat Hoek zou stunten tegen eredivisieploeg Heerenveen. Maar in de verlenging viel alles toch nog in duigen en werd Hoek alsnog uitgeschakeld. Wat een goal van Steve Schoutwijk. Hij was ineens weg, kapt hem direct de tegenstander uit en schiet hem met rechts in de lange hoek. Binnenkant paal vloog die bal binnen. En wat een verrassing hebben we daar. Hoek voor een van de eerste keren op de helft van Heerenveen. En komt er na 5 minuten en 30 seconden spelen op een 1-0 voorsprong. Doelpunt Steve Schoutwijk. Lange tijd leek het erop dat Hoek ging stunten tegen de profs van Heerenveen. Maar in de tweede helft kwam Heerenveen nog langs zij, maar Hoek dwong wel een verlenging af. In die verlenging werd er nog 2 keer gescoord door de Friezen en werd de eindstand 2-4. Heerenveen door naar de volgende ronde, maar na afloop overheerste er vooral trots bij Hoek. We hebben historie geschreven en ik zelf ook. Goaltje gemaakt, penalty versierd en ja, mooi potje tegen Heerenveen. Hoe denk je dat je over 10 jaar op deze wedstrijd gaat terugkijken? Ik denk heel veel met trots en met een mooi eergevoel. Dat ik dat dan later aan mijn zoon ook kan laten zien wat papa heeft gedaan. En ja, dat is schitterend, man. Hier kan ik nog eeuwig van genieten. Na afloop van het duel werd het rondom het sportpark in Hoek nog onrustig. Politie moest met pepperspray en wapenstokken de verschillende supportersgroepen op afstand houden. Niemand raakte daarbij gewond en ook niemand werd daarbij aangehouden. Weer legden veel buschauffeurs het werk neer om te proberen betere arbeidsvoorwaarden af te dwingen, zoals een hoger loon en een lagere werkdruk. Ondanks dat de staking was aangekondigd, waren woensdagmorgen toch een paar reizigers verrast. Ik las het vanmorgen in de krant dat ze verwachten dat er bussen uit zouden vallen. Maar ja, goed, ik had gehoopt dat ze die in ieder geval niet in de spits uit zouden laten vallen. Ik snap hun ook wel, maar aan de andere kant, het is nu ook al de zoveelste keer dat het gebeurt. En voor ons is het natuurlijk ook heel vervelend als je met de bus wil reizen. Op het bord staat nog aangegeven dat de bus rijdt, dus we gaan ervan uit dat die nog op komt dagen. En ze hadden geluk, want uiteindelijk reden er toch een paar bussen. De staking duurde tot en met vrijdag. De politie Zeeland wil 2 agenten ontslaan en 3 anderen overplaatsen. De medewerkers van het politieteam Walcheren zouden onzorgvuldig met wapens zijn omgegaan en ander onwenselijk gedrag hebben vertoond. Wat dat precies is, vertelt de politieleiding niet. Medewerkers hadden geklaagd over het gedrag van de collega's.
De 5 agenten hebben 6 weken de tijd om bezwaar te maken tegen de beslissing. Zeeland presenteerde zich donderdag voor de 6e keer aan Politiek Den Haag tijdens de Zeeuwse Dag. Een dag die Zeeland elk jaar organiseert om de banden aan te halen, je gezicht te laten zien, maar vooral ook om onderwerpen aan te kunnen snijden die voor de provincie belangrijk zijn. In Den Haag werd er vandaag over 2 onderwerpen gesproken. Van wie is de Zeeuwse grond en de productie van waterstof. Dat moet ervoor zorgen dat aan de Haagse kant iedereen weet wat er in Zeeland gebeurt en wat er nog nodig is. Maar wat we vooral hopen is dat als er dan subsidieregelingen komen, als er dan nieuwe regelgeving gemaakt wordt, dat dan ook datgene wat Zeeland nodig heeft daarin exact past. Uiteindelijk is het voor Zeeland en voor Nederland en voor de industrie en voor de Zeeuw van belang dat dat gebeurt. Je wil de werkgelegenheid behouden, je wil verduurzamen, dus het moet gebeuren. Maar het kan alleen goed gebeuren als je ook iedereen op dezelfde manier, met dezelfde intenties aan zo'n project werkt. Ja, en op zo'n dag als vandaag kun je daar wel goed met elkaar over spreken. En dat gebeurde ook bij het onderwerp over de Zeeuwse grond. Als een agrariër bereid is om afstand te doen van zijn grond, maar die wil daar bijvoorbeeld andere grond voor terug, dan kun je een soort van ruil opzetten waarbij de aanwezigheid van grond van derden gewoon van belang is. Omdat je wellicht een stukje grond kan bemachtigen waar de agrariër dan tevreden mee is en op die manier die vrijwilligheid vorm kan geven. En dat kan een stukje grond zijn van de Rijksoverheid? Dat zou bijvoorbeeld een stukje grond kunnen zijn van de Rijksoverheid, ja. Om dat soort zaken te kunnen laten slagen is volgens het provinciebestuur deze dag van groot belang. Zien en gezien worden. Maar ook andere Zeeuwse overheden zien het nut er wel van in. Je kunt nooit 1 op 1 zeggen, die dag heeft dit opgeleverd. Zo werkt dat niet. Maar het feit dat we hier zijn, dat we de Zeeuwse thema's kunnen agenderen, is ontegenzeggelijk belangrijk. En dat werkt, zegt u? Dat werkt. Waar merkt u dat in? Dat merk je aan kortere lijnen. Op het moment dat er een vraagstuk speelt, weten wij wie we kunnen bellen. En zeggen we tegen elkaar, we hebben elkaar daar gesproken. De graven van Molukse knilmilitairen in Vlissingen en Oost-Soeburg blijven toch behouden. Dat heeft de gemeente besloten. De graven zouden eigenlijk geruimd worden, maar krijgen nu een cultuurhistorische status. Wij zijn heel blij. Heel blij. Ja. Waarom? Nou, dat het niet verloren gaat, maar dat die eerste generatie toch erkend worden. Dat zij hier gekomen zijn en hebben gevochten voor het Nederlandse leger. Ja, dat wij hier niet voor niks zijn gekomen. Op de begraafplaatsen liggen meer dan 60 knilmilitairen begraven. En in IJsendijke is donderdag de as uitgestrooid van de Britse veteraan Richard Brooks. Hij was een van de bevrijders van IJsendijke. Aan de asverstrooiing ging een hele ceremonie vooraf op de boerderij van de familie de Dobbelaren aan de Isabellaweg. Daar was op 20 oktober 1944 een zware ontploffing waarbij tientallen doden en gewonden vielen. Richard Brooks had die dag pech met zijn tank en arriveerde enkele uren later bij de boerderij. Daardoor ontkwam hij aan de explosie, maar verloor vele kameraden. Brooks stierf 2 jaar geleden op 100-jarige leeftijd. En het was zijn laatste wens dat zijn as uitgestrooid zou worden in IJsendijke. En dat gebeurde vandaag in aanwezigheid van familieleden. It was magical. It was a very special moment and a fitting tribute to him. Stichting IJsendijke Bevrijd hoopt dat er nog vele herdenkingen op deze plek zullen volgen. Ook nu de laatstlevende veteraan overleden is. Je denkt iets goeds te doen door je huisbaas aan te geven voor het bezit van kinderporno. Hij komt daardoor achter de tralies, maar dan word je zelf je huis uitgezet door de woningbouwvereniging. Het overkomt Vivian Rebel uit Ellewoudzdijk. Vivian ontdekte kinderporno op de laptop van de man bij wie ze een kamer huurde. Ja, in februari dit jaar heb ik inderdaad ontdekt dat hij zich bezighield met het bekijken van kinderporno. Mm-hmm. En heb je dat op zijn computer gevonden? Of? Op zijn laptop, ja. Ze schakelde de politie in. Uiteindelijk is de man aangehouden voor kindermisbruik in België. Maar nu hij vastzit, wil de woningbouwvereniging dat Vivian vertrekt. Zij vindt dat ze recht heeft om in de woning te blijven, omdat ze er al 2 jaar woont. De woningbouw zei in eerste instantie, je mag pas mee op het huurcontract als je 2 jaar ingeschreven bent. Nou, aan die regel heb ik me gehouden. Ja. En dat was afgelopen 19 september. Ja. En nu blijkt dat anders toch, volgens de woningbouw? Ja, de woningbouw die draait het allemaal om en die zegt vervolgens van nee, je had 2 jaar lang de huur moeten betalen aan
aantoonbaar. Ja? Dus dat betekent via de bank of waar het staat, oké, helft van de huur. Omdat de huisbaas in de schuldsanering zat, betaalde Vivian hem zwart. Er is dus geen bewijs dat ze huur betaalde. Ja, het is uiteindelijk het is niet mijn schuld, hè, wat hier gebeurd is. Ja, het is gewoon, ik heb me, naar mijn mening, ja, zoals een goed burger betaamt, heb ik gewoon een melding gemaakt. En ja, zo is het balletje eigenlijk gaan rollen. Wat vind je daar nou van als je terugkijkt op wat er gebeurd is en hoe de woningbouwvereniging nu met jou omgaat? Ik voel me in de steek gelaten. Ik ken het niet anders voor. Want je dacht dat je iets goeds deed? Nou, mijn mening heb ik ook iets goed gedaan. En zou je dit nou weer doen als je nu weet wat er met jou gebeurd is? Ja, absoluut. Tuurlijk. Ik zou het mezelf nooit kunnen vergeven. 2 deuren verderop woont een klein kind. Ja, en ik weet hier natuurlijk niet in het hele dorp hoeveel kinderen hier wonen. Maar als je dan zo extreem gevaarlijk bent voor de maatschappij, ja, dan vind ik dat heel normaal om dit te doen. Alleen het heeft mij gewoon heel veel gekost, letterlijk. De buren van Vivian steunen haar. Ze zijn boos dat zij moet vertrekken, terwijl ze een goede daad heeft verricht. Belachelijk. En waarom? Ik vind het echt onmenselijk dat iedereen de handen van de aftrekt van nou, de zaak is opgelost. Meneer zit in detentie en vanaf nu ben je in een reguliere zaak. En in december, einde verhaal, sta je op straat. Je hebt veel steun hè, aan je buren, geloof ik. Ja, heel veel. Meer als ze zelf beseffen. Ja. En is dat nog een reden voor jou om hier graag te willen blijven wonen? Ja, absoluut. Dat is mijn enige reden. Omdat ik weet niet meer. Ik ben moe. De woningbouwvereniging zegt niet in te kunnen gaan op privékwesties, maar zegt wel dat mensen een huurcontract kunnen overnemen als ze 2 jaar op hetzelfde adres wonen en als ze kunnen aantonen dat ze hebben meebetaald aan de huur. En dat is bij Vivian Rebel dus niet het geval. De orka die zaterdag bij Cadzand-Bad aanspoelde was ernstig ziek. Het dier had ontstekingen in haar hartklep en hersenvlies en ze had een ernstige tandvleesontsteking. En dat is wel heel heftig om te zien. Alle haar tanden waren eigenlijk helemaal rot en ook helemaal los komen te zitten in haar kaken. Dus dat moet echt ongelooflijk pijn hebben gedaan voor het dier. En ze had dan ook niet gegeten. Ze was ook vermagerd. Dus dat laat ook wel zien dat ze daar waarschijnlijk best wel last van heeft gehad. De orka was zeker 20 jaar oud. Wat de oorzaak van de ontstekingen is geweest, wordt pas over een paar weken of misschien zelfs maanden duidelijk. En daarmee zijn we aan het einde van de week en bent u weer helemaal op de hoogte. Een fijne avond.